Vandaag wil ik graag mijn ervaring delen met deze Sony 2070 f4 lens die ik een week lang heb kunnen testen tijdens mijn reis naar het prachtige Madeira. Deze lens is speciaal ontworpen voor Sony's full-frame E-mount camera's en biedt een veelzijdig zoombereik voor verschillende situaties. Tijdens mijn testperiode heb ik de lens gebruikt voor vooral het fotograferen van landschappen, maar uiteraard heb ik ook wat testshots gemaakt ten behoeve van deze test. Ik zal jullie alles vertellen over de prestaties van deze lens, de beeldkwaliteit en de functionaliteit. Dus blijf vooral kijken naar deze video en hoor mijn ervaringen met deze lens aan. Vind je dit soort video's leuk? Abonneer dan op dit kanaal, zet de notificatiebel aan en mis niets van nieuwe video's. Yo beste mensen, leuk dat jullie weer kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is Roy Poots en op dit kanaal neem ik jullie mee op fotografieavontuur of bespreken we de nieuwste gear op gebied van fotografie. En dat is precies wat we vandaag gaan doen, want we gaan het hebben over deze splinternieuwe Sony 2070 f4 lens. Als eerst wil ik graag benadrukken dat deze lens die ik in deze video zal bespreken mij slechts voor een beperkte tijd ter beschikking is gesteld door Sony. Ik heb deze lens gedurende 2 weken mogen gebruiken om mijn eigen ervaringen en beoordelingen met jullie te delen als kijkers. Na deze periode zal ik deze lens echter terug moeten geven aan Sony. Mijn review is gebaseerd op mijn eigen persoonlijke ervaringen en is niet beïnvloed door Sony. Ik hoop dat mijn beoordeling jullie kan helpen bij het nemen van beslissingen over het kopen of gebruiken van deze lens. Eerst even een stukje over de lens zelf. De Sony 2070 is een veelzijdige compacte standaard zoom ontworpen voor gebruik met Sony's full-frame E-mount camera's. Met een zoombereik van 20 tot 70 mm biedt deze lens een uitstekende flexibiliteit en is het ideaal voor het vastleggen van een breed scala aan situaties, van landschappen tot en met portretten. De lens heeft een maximale diafragmaopening van f4. Waar traditionele lenzen beginnen bij 24 mm, zoals de 2470 en de 2405, biedt deze lens dus 4 mm extra aan de wijde kant. Het zoombereik van de Sony 2070 maakt het een zeer veelzijdige lens voor allerlei soorten fotografie. Met een brandpuntafstand van 20 tot 70 mm biedt deze lens een breed scala aan mogelijkheden van wijdse landschappen tot en met portret. Bij 20 mm kan de lens een breed landschap vastleggen, terwijl bij 70 mm de lens een meer nauwe beeldhoek heeft, waardoor je bijvoorbeeld dichter bij je onderwerp kunt komen. Dit maakt het mogelijk om verschillende composities te maken en te variëren in je beeld. Het bereik van de Sony 2070 maakt het daarom een uitstekende keuze voor fotografen die op zoek zijn naar een enkele lens die voor veel verschillende doeleinden kan worden gebruikt, zoals reisfotografie. De Sony 2070 mm f4 lens is gebouwd met hoogwaardige materialen en voelt zeer solide aan. De lensvatting is van metaal gemaakt, wat zorgt voor een stevige bevestiging op de camera. Het exterieur van de lens is afgewerkt met een matte, zwarte coating die zorgt voor een professionele uitstraling. De lens is relatief licht en compact, waardoor hij gemakkelijk mee te nemen is op reis. De lens weegt namelijk slechts 488 gram. De lens heeft een stof- en vochtbestendige constructie, wat zorgt voor extra bescherming bij het fotograferen in uitdagende omstandigheden. Het ontwerp van de lens is echter niet weerbestendig, dus het is raadzaam om voorzichtig te zijn bij regenachtig weer. Wat je heel duidelijk merkt is dat nieuwere lenzen van Sony steeds meer bedieningsopties krijgen op de lenzen zelf. De Sony 2070 f4 lens heeft verschillende knoppen en ringen die de bediening en functionaliteit van de lens verbeteren. De zoomring voelt heel fijn aan en het zoomen werkt met precies een goede weerstand dat het niet te zwaar is, maar ook niet te licht. De lens heeft ook een diafragmaring die soepel draait en nauwkeurig controle geeft over het diafragma. De scherpstelring is ook soepel en nauwkeurig en zorgt voor snelle en nauwkeurige scherpstelling. De klikschakelaar kan worden ingeschakeld om klikjes te geven bij het draaien van de diafragmaring, wat handig kan zijn bij het veranderen van de diafragma voor videoopnames. Tot slot zijn er ook nog 2 focus hold buttons die de scherpstelling vergrendelen op een bepaald punt en de autofocus onderbreken. Dit kan vooral handig zijn bij het maken van opnames waarbij de scherpstelling op een specifiek punt moet blijven, bijvoorbeeld bij landschapsfotografie.
Persoonlijk is dit een favoriete functie omdat ik zo eerst kan focussen op mijn gewenste punt en daarna de compositie pas kan bepalen. Ook goed om te weten is dat beide focus hold buttons ook naar eigen wens zijn in te stellen in de camera. Zo kan je dus een andere betekenis geven aan deze knoppen. Als landschapsfotograaf is scherpte een belangrijke factor bij het vastleggen van details in landschappen. Tijdens mijn test met deze Sony 2070 lens was ik aangenaam verrast door de scherpte van de lens. Zelfs wanneer ik de lens gebruikte op de maximale diafragmawaarde van f4, leverde de lens scherpe resultaten op zonder merkbare vervaging aan de randen. Bij het opschroeven van het diafragma naar f11 was de scherpte van de lens nog beter en kreeg ik haarscherpe resultaten over het gehele beeld. De lens presteert goed bij het vastleggen van fijne details en heeft een hoge resolutie, waardoor het een ideale keuze is voor het vastleggen van landschappen met veel textuur en detail. De lens heb ik uiteraard getest op scherpte op verschillende brandpuntafstanden en op verschillende diafragma's. Bij f4 is er enige vignettering aanwezig, maar dit is meestal niet hinderlijk en kan eenvoudig in nabewerking worden gecorrigeerd. Bij kleinere diafragmawaardes zoals f8 tot f11 is er weinig tot geen vignettering te zien. Overigens is vignettering een veel voorkomend fenomeen bij groothoeklenzen. In landschapsfotografie is vignettering meestal minder opvallend omdat de hoeken vaak gevuld zijn met natuurlijke elementen zoals bomen, rotsen of bergen. Gelukkig is de vertekening bij deze Sony 2070 lens over het algemeen redelijk beheersbaar en kan worden gecorrigeerd met behulp van een lensprofiel of door het toepassen van lenscorrectieinstellingen in de camera. De lens heeft ook een aantal asferische elementen en 3 ED-glas elementen die helpen om chromatische aberratie en vertekening te minimaliseren, waardoor de optische prestaties van de lens worden verbeterd. Daarbij hoeft vertekening niet altijd een negatief effect te hebben op de compositie van een beeld. In sommige gevallen kan het juist bijdragen. Het is aan de fotograaf om te beslissen of en hoe ze de vertekening willen corrigeren of benutten. Ondanks dat ik als landschapsfotograaf vaak de manuele focus gebruik vanaf statief, maak ik ook vaak foto's vanuit de hand met de eerder genoemde focus hold. Het is dan van essentieel belang, vooral bij het vastleggen van bewegende elementen in het landschap zoals wolken of water, dat de focus spot on is. Tijdens het testen van deze Sony 2070 lens in Madeira heb ik de autofocus prestaties uitgebreid kunnen testen. Over het algemeen heb ik gemerkt dat de autofocus van deze lens zeer snel is en nauwkeurig. Zelfs bij weinig licht wist de lens snel scherp te stellen op het gewenste onderwerp. Het feit dat de lens is uitgerust met 2 XD lineaire motoren maakt dat de autofocus ook geruisloos en soepel werkt. Dit is vooral handig bij het vastleggen van landschappen en andere rustige onderwerpen. Een ander belangrijk aspect van de autofocus van de Sony 2070 lens is de AEF, oftewel oogautofocus, die werkt op zowel mensen als dieren. Deze functie zorgde ervoor dat mijn foto's van dieren altijd scherp waren op de ogen, zelfs als de dieren bewogen of als er slechts weinig licht beschikbaar was. Bij het fotograferen van landschappen met deze Sony 2070 lens zal de scherpte-diepte over het algemeen groot zijn, waardoor de meeste elementen in het beeld scherp zijn. Dit betekent dat bokeh-effecten in landschapsfotografie niet zo opvallend zijn als bijvoorbeeld bij portret- of productfotografie. Echter, bij het fotograferen van onderwerpen op korte afstand, zoals bij bomen, bloemen of planten, kan het bokeh-effect wel degelijk een belangrijke rol spelen. In deze gevallen zal de Sony 2070 lens over het algemeen een aangename en zachte bokeh leveren. Vooral bij gebruik van de maximale opening van f4 en uiteraard kun je dat nog maximaliseren als je op 70 mm schiet. Een vergelijking tussen de Sony 2070 en de 2405 is natuurlijk snel gemaakt. Beide lenzen hebben een constant diafragma van f4 en zijn ontworpen voor gebruik op full-frame Sony E-mount camera's. Ze zijn beide zeer geschikt voor reisfotografie en landschapsfotografie. Wat betreft de beeldkwaliteit presteren beide lenzen zeer goed en bieden scherpe, heldere beelden met weinig vertekening en vignettering. De Sony 2070 f4 lens heeft echter wel iets meer vertekening en iets meer vignettering dan de 2405. De 2405 heeft een groter bereik, wat betekent dat het mogelijk is om meer van het onderwerp vast te leggen zonder de lens te hoeven wisselen. Dit kan vooral handig zijn voor reisfotografen die beperkt zijn in de hoeveelheid apparatuur die ze mee kunnen nemen. De Sony 2070 kan wat meer uitzoomen, waar ik persoonlijk meer waarde aan hecht dan aan een grote telezoom. Op gebied van autofocus presteren beide lenzen goed en bieden snelle en nauwkeurige scherpstelling. Vanwege zijn kleine vormfactor en grotere groothoek zou ik
voor de Sony 2070 gaan, omdat hij gewoon gemakkelijk mee te nemen is op reis. Beide lenzen hebben hun eigen voordelen en zijn geschikt voor verschillende situaties. Als je bijvoorbeeld vaak reist en veel landschaps- of architectuurfotografie doet, kan de 2070 een betere keuze zijn. Als je echter meer geïnteresseerd bent in portretfotografie of wildlife fotografie, dan kan de 2405 een betere keuze zijn vanwege het grotere zoombereik. De Sony 2070 lens heeft een iets breder zoombereik dan de populaire Sony 2470 lens. De 2470 lens heeft een brandpuntafstand die begint bij 24 mm en eindigt bij 70 mm, terwijl de 2070 een brandpuntafstand heeft die begint bij 20 mm tot 70 mm. Dit betekent dat de 2070 lens ietsje meer groothoekbereik heeft dan de 2470 lens, waardoor je meer van de omgeving kunt vastleggen. Aan de andere kant heeft de 2470 mm lens één stopgrote diafragma, namelijk f2.8, waardoor het een betere keuze kan zijn voor portretten en andere situaties waarbij je onderwerp meer uitgelicht moet worden. Beide lenzen zijn echter zeer veelzijdig en kunnen worden gebruikt voor een breed scala aan situaties. Het hangt af van jouw persoonlijke voorkeur als fotograaf om te bepalen welke lens het beste bij jouw behoefte past. De Sony 2070 f4 lens is een veelzijdige en betaalbare zoomlens die geschikt is voor verschillende soorten fotografie, waaronder reisfotografie en landschapsfotografie. De lens is compact en met 488 gram zeer licht van gewicht, waardoor hij gemakkelijk is mee te nemen op reis. Bovendien biedt het bereik van 2070 mm genoeg flexibiliteit om zowel brede landschappen als meer ingezoomde details vast te leggen. Tijdens mijn test in Madeira heb ik gemerkt dat de scherpte van de lens goed is en de vignettering minimaal is. Ook de autofocus werkte snel en betrouwbaar, wat handig is bij het fotograferen van bewegende onderwerpen tijdens het reizen. De knoppen en ringen op de lens zijn goed geplaatst en voelen goed en solide aan. De diafragmaring, scherpstelring en zoomring zijn gemakkelijk te bereiken en te gebruiken, terwijl de klikschakelaar en de focus hold knoppen handig zijn voor specifieke situaties. Kortom, de Sony 2070 f4 lens is een uitstekende keuze voor reis- en landschapsfotografen die op zoek zijn naar een veelzijdige en betaalbare lens met goede prestaties en handige bediening. Ik hoop dat jullie iets hebben gehad aan deze review. Laat het even weten in de comments. Laat een duimpje achter als je er iets aan hebt gehad. Bij deze wil ik jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Tot de volgende keer. Ciao.